zwaaide en zijn zusje die tegenhield, vond ik niet zo gek. Huisartsenpraktijk is het. Over de kop met fiets, voet tussen de spaken en buil op hoofd. Valt steeds weg. Wel wekbaar. Dat is al binnen. Ja. Oh mannetje. Zeker wel.
Staat op. Ja, Wat deed hij dan? hij viel. Ja, maar zomaar. Ja, maar hij rolde te hard. En toen ging hij struikelen. Maar had dat verband er om zijn elleboog zitten. Ja. Dus hij is ermee bekend, zeg. Hij is ermee bekend. Huh? Ja. Misschien heeft hij ambulafobie. Angst voor ambulances. Dat is te vaak tegen als de elleboog kapot al heeft. Ja. Nou, deze weg zijn hè? Ja. Oh, ja. Nou, dat is een partij. Oh, ja, ik ben hier ooit wel eens geweest. Ja. Ja, ja. Ja. Kun je hier wel een Nou. rondje rijden dan, of wat? Nee, zeker niet. Oh, Hier houdt het op. ik denk, nou, je rijdt zo. Nee, dit is het. Nou, eens kijken of we hier uitkomen. Hè? Dat smalle paadje. Je kan er makkelijk doorlopen. Ja, dat wel, ja. Maar voor de auto is het heel krap. Ja. Dus er zal wel van alles gaan piepen. Zie je? Wat betekent dat? Dat ik overal door de struiken rijd bijna en dat het heel smal is. Er was maar één piep. Ja. 2. Het was bijna met de boom, met de spiegel tegen de boomstam. Ja. Dan moet ik even heel goed opletten, want dan gaan we de weg op rijden. Koen heeft ook zo'n sticker, mijn vriend. Ja? Ja, Koen heeft er ook een. Hoe komt hij eraan? Weet ik niet. Misschien ook van de ambulance. Ja. En Elias heeft er volgens mij ook een, maar dat weet ik niet. Wie? Elias als Loek, die staat bij Loek in de klas en ik weet niet of Elias er een heeft, maar ja. En dan gaan we over de vluchtstrook. Die staat hier aan. Ja, klopt. Want anders staan we heel lang in de file, hè? Ja. En dat kan niet, want we moeten naar het ziekenhuis. Ja. Mag je dan iedereen rijden? En ik bedoel, mag je iedereen dan af te... Nee, alleen de ambulance, brandweer en de politie. En Rijkswaterstaat, maar dat wordt ingewikkeld. Zo, kijk, nou rijdt het weer en dan gaan we gewoon weer op de weg rijden. Nou, toch maar weer even er langs dan, hè? Met de vluchtstrook. Dit is weer de vluchtstrook, ja. Oeh, er ligt allemaal glas. Er ligt allemaal glas. Ja, er lag allemaal glas op de hier. Dan hoop ik niet dat ik een lekker band krijg. Hè? Zo, nou gaan we weer terug. Druk maar op dat knopje daar. Hier, pak hem maar. Die ja, drukken. Kijk, gaat de deur open, zie je dat? Hartstikke idee. Mooi.